Palalabay si beste home. Wie is niet beste home. Kousjang is die beste home. Gefeliciteerd op home. 5 minuten zijn trek op home. De 5 minuten om, dan kan ze niet komen. Die vrouw in een 5 minuten. Hoeveel is er een 5 op die bek? 2 of 3 is zeker nog maar net. Als je met ombal reed trek. Als je met winning step no pick. Sorry man, ik ben die boy strek. Of we moeten je met wijs maken, ik kan het tek. No, zij staan aan op pick. Wow, no wow, als je met step. Als je met wijs als je weet. En nu sluit ik op pick. Ik moet zijn nou wijs wie is ik. Sorry man, los je wat teken die plek. Dat is de arm, hoe kom je pick. Ik moet kijken, hoe kom je pick. Kijk mij eens, steps. En dan zien we wat is schatjes. Even bokjes, dat ik in lactie. Als je niet gaat, kan niet passen. 5 minuten met ballen en passen. Ik ben er nog net. Dan moet je zien, van ik een whip. En dan zie je chicken op bed. Zo met klap, maar ik kom aan op bek. En dan is niet wat is ik bed. Draan is strijd en ben in die bed. Hoe kan je met mij zijn, met een whip. Zo moet je zien hoe pas is dit. En dan is niet, ga je maar pek. En dan je paak, olie is bek. En dan is niet, dead bull pek. En dan is niet, even maar een pek. En dan is niet, als je niet zoekt voor mij niet, je pa, je gaat maar mijn pek. En dan een pek voor zijn boyfriend bek. En dan is niet, dat je want met dit. En dan is niet, ik maak een pool. En dan is niet, ik maak een joe. Hoeveel mannen staan aan een pool. Papa, wees je weet dan hij cool. Kan er niet lijden, mannen aan de side. En dan is niet alleen on life. En dan is niet voor die rapij. En dan is niet wat ze nou lijf. En dan is niet mijn nice life. En dan is niet wat ik nog reis. Die present bieden ik kom aan een geist. Hang me niet maar hier zo naar een nij. En dan komt dit en moet met trein. Maar je draait alles om niet met de reis. En dan is niet bang aan de katten. Karen rijk goed af hoor. En ik niet aan ik tussen pijs. Zo smile maar voor die tik had ik goed af hoor. En bieden wat zijn notaien. Body guys en level op wacht hoor. Mijn vuisten niet voor nekkie blauw zijn. Ik zeg ik kom wel wacht joh. En ik weet tegen de strik joh. Verder die jongens elke keer met pik joh. En ik kan niet meer voor, ik spit niet meer voor. Dus op en dan ik get joh. Ik joh. Ik breng het af mijn face shot. Maak ik al lik joh. En ik kip joh. En ik weet niet wat ik al lik joh. Zo naar de payment ze zijn mijn tit joh. En wat is het nou niet zien. Ik hoef de pijn niet te systeem. Ze hebben een kit. Wat ze hebben een kit. Gewoon niet van ik breng je nek. Gewoon niet kijken. Wat is ik. Ze hebben een zin. Ik breng mijn whip. En die jongens dat zijn nog staan. Ze zijn op en kom ik op bed. En ze zitten ja fucking op bed. Zo'n negas. Ja ik wil mijn kit. Kousjang pek. En ik weet niemand kan nooit dat tek. Ik kom wel helemaal kilo. Wiebo's gaan aan een pik. Ik weet hem een kak. Ik ga met een prik. Ik wil in een steen. Ik kom met een pik. Ik kom de politie. Ik wil in een bijs. Ik ben king man doen een pik. En de low jullie is zeker. Ik heb mijn boer aan een meter. Ik heb het kousjang zeker. Ze gaan nou hoeveel honden al met borica alles nog zeker.